is het wel vlug. Ja. Ja? Weet je waar ik zin in heb? Nou, vertel. In een avontuur. Oh, ik ook. Oh, hebben jullie er ook zin in? Ja. Ja, ze moet alleen nog een beetje wakker worden. Ook op je maar goed. Ja, en opwarmen. Dat gaan we doen. Zeg, gaan we op avontuur met de trein? De trein? Ja. Nee. Met de boot? Oh, nee, Jokie. Oh, hoe dan wel? Wie weet dat? Oh, weet jij dat? Oh ja, dat weet u goed, zeg. Ja, iedereen weet het. Met de luchtballon. Daar gaan we. Kiki! Wow! Kijk jij wel eens naar boven, heel hoog in de lucht. Dan zie je Jokie vliegen en voel je zich de wind. Met een harde zucht, Jokie en Jet gaan de wereld rond. Op zoek naar avontuur in de luchtballon. Ik ben Jokie. Oh, en ik ben Jet. Ja, en samen met Jet reis ik altijd de hele wereld rond. Ja. In de luchtballon. Ja, oh, maar Jet. Ja? Waar zijn wij vandaag geland? Oh, even kijken. Oh, ja. Oh, oh, ijs. Haha. Oh, ja, andere kant. Eens kijken. Oh, oh, wow. Nog meer ijs. Oh, kijk eens aan, zeg. Wow. Hoppa. Oh, ik weet het al. Ja? Ja, we zijn op Antarctica. Wow, ja. Waar zeg je het? Nou, op Antarctica, Jokie. Oh. Dat is helemaal aan de onderkant van de wereldpool. Oh, zeg jongens en meisjes, wie van jullie is er wel eens op Antarctica geweest? Het is Antarctica. Oh, dat is wel moeilijk om te zeggen. Wie van jullie kan dat zeggen? Antarctica? Oh, zullen we tot drie tellen? En dan? En dan mogen zij het eens allemaal samen zeggen. Oh, met de papa's en mama's. Ja, oh, daar gaan we. Antarctica. 1, 2, 3. Antarctica. Wow, wat knap zeg. Ja, dat klinkt heel goed. Maar wie van jullie is daar wel eens geweest dan op Antarctica? Oh, van Jokie. Zoveel mensen komen hier niet. Oh, waarom dan niet, Jet? Nou, omdat het heel ver weg is en dat er alleen maar ijs ligt. Maar er wonen wel dieren. Kijk daar, pinguïns. Nou springen ze net in het water, Jet. Oh, ik ben dol op pinguïns. Ja, ik ook. Weet je waarom? Nee. Pinguïns lopen altijd zo grappig. Ja, echt waar? Ja, ze lopen zo. Oh, kreeg ik dat ook? Loop als een pinguïn. Laat eens even zagen. Oh, jij doet dat heel goed, zeg. Oh ja, kijk eens. En jullie daar. Wow, papa, wat goed. Oh, wat doet hij heel goed. Een hele grote pinguïn. Oh, weet je wat pinguïns ook heel goed kunnen, Jokie? Vertel. Nou, dansen. Oh, dansen als een pinguïn. Ja,
Wow, dat wil ik ook. Ja, echt waar? Ja. Nou, dan moeten we dat gewoon doen. Dan doen we de babydans. De babydans. Oh, Mariette. Ja? Ik weet helemaal niet hoe de pinguïndans gaat. Oh, ja. Maar dan neem ik je niet er gewoon aan. Oh, echt waar? Ja? Wil jij ons helpen? Ja. Oh, leuk zeg. Jongens en meisjes, doen jullie dat ook allemaal mee? Ja, Jet gaat vertellen hoe we het moeten doen. Ja, oh, ik ben benieuwd hoor. Oh, waar zijn we nou? Waar zijn we nou? Het is helemaal niet hier op de grond. Die pinguïns Jet, daar in de kou. Die dansen met z'n allen in het rond. Oh, dat gaan we ook doen, toch? Oh, echt waar? Ja, vertel, wat gaan we doen? Ja, dan gaan we eerst met onze voetjes wijd. Oh ja, voetjes uit elkaar. Goed zo. En dan een stop naar achter. Stapje terug. Ja, en weer achter elkaar. Nog eens. Voetjes wijd. Voetjes wijd. Stap terug. Stap terug. Dat is de pinguïndans. De pinguïndans. De pinguïns hebben alle dagen pret. Jokie en Jet doen de pinguïndans. Doe maar mee. Opgelet. Nu gaan we onze handjes op de rug liggen. Met onze snergoedjes van de pinguïn. Ja, kunnen jullie dat ook? Alle handen op je rug. Gaan we zien. Goed zo, alles achter elkaar. Daar gaan we. Oh, voetjes wijd. Voetjes wijd. Stap terug. Stap terug. Bij de handjes. Op de rug. Dat is de pinguïn dans. De pinguïn dans. De pinguïns hebben alle dagen met. De jonkie en Jet doen de pinguïn dans. En nu gaan we het allerleukste doen. Oh, vertel. Lopen als een pinguïn. Lopen als een pinguïn. Laat eens zien. Zo. Vliegen ze weg. Ja. Of zullen we dan nu alles achter elkaar doen? Oh, zouden we dat kunnen? Ja. Gaan we proberen. Voetjes wijd. Voetjes wijd. Stap terug. Stap terug. Bij de handjes. Op je rug. Heel goed. Kleine stapjes. Vliegen ze weg. Dat is de pinguïn dans. De pinguïn dans. De pinguïns hebben alle dagen pret. Jokie en Jet doen de pinguïn dans. Doe maar mee, opgelet. Oh, en nu? Nu draaien de pinguïns altijd een leuk rondje. Oh, dat kan ik ook. Kunnen jullie ook een rondje draaien als een pinguïn? Draai maar mee. Daar gaan we. Draai maar een rondje. En nu volgt het in. Voetjes wijd. Voetjes wijd. Stap terug. Stap terug. Kleine handjes, jokie. Op je rug. Ja. En kleine stapjes. Vliegen terug. En draai maar lekker. Draai maar lekker. In de rond. Dat is de pinguïndans. De pinguïndans. De pinguïns hebben alle dagen pret. Jokie en Jet. De pinguïndans. Doe maar mee. Opgelet. En als allerlaatste stap hebben we jullie nodig voor, maar nu gaan we heel hard stampen op de grond. Kunnen jullie stampen met je voetjes? Ja, heel goed dan. Goed hoor. Ja, en doe maar heel hard. Oké, voetjes wijd. Voetjes wijd. Stap terug. Stap terug. Beide handjes. Op je rug. Ja, en kleine stapjes. Stapjes, vliegen terug. Draai maar lekker. Draai in de grond. En lekker stampen. De pinguïn dans, de pinguïns hebben alle dagen pret. Jokie en Jet doen de pinguïn dans, doe maar mee, opgelet. Dat is de pinguïn dans, de pinguïn dans, de pinguïns hebben alle dagen pret. Jokie en Jet doen de pinguïn dans, doe maar mee, opgelet. Doe maar mee, opgelet. Weet je wat, Jet? Wat, Jokie? Reizen met jou vind ik altijd zo fijn. Ik hoop, hè. Ik hoop dat wij de rest van ons leven altijd... Oh, krijgen we nog een applausje? Nu nog. Oh, zo spontaan van u. Een staande ovatie, Jet. Krijg het er warm van. Ja, maar dat is omdat ze zo mooi hebben meegemaakt. Ja, dat is waar. Zeg maar... Ik hoop dat wij de rest van ons leven altijd samen blijven reizen. Oh, ik hoop het ook. Ja, want reizen met jou is voor mij een sprookje. Oh, ons eigen sprookje. Precies, ja, ons eigen sprookje. Woehoe, waar zal ik de volgende keer naar? Ja.
sprookje voor jou en mij, ons eigen sprookje. Mariet, het is weer tijd om te vertrekken. Oh, nee hoor, Jokie. Oh. Nee. Oh, zijn we iets vergeten? Ja, je bent wat vergeten. Route checken. Nee. Oh, wat dan? Nou, op de foto, oma. Ja. Wie van jullie wil er... Dat zeggen dingen wel, maar ik vind dat wel heel erg cool. Ja, maar dat is toch ook hartstikke cool? Nee, niet cool, maar... Oh, wacht. Hij bedoelt... Lekker koud.
Mag je dat gewoon even zien? Ja. Hé, hey, wat doe jij nou? Yo. Ik heb het koud, zo koud, veel te koud. Ik heb het koud, zo koud, veel te koud. Hij heeft het koud, zo koud, veel te koud. Hij heeft het koud, zo koud, zo koud, veel te koud. Lekker koud, koud, koud. Lekker koud, koud, koud. Goed zo. Dames en heren, een onmogelijke liefde is toch mogelijk. Wij presenteren Kendrick, de vuurprins. En Jelka, de sneeuwprinses. Ik voel me zeer vereerd dat ik hier in de Winter Efteling het vuur aan u mag presenteren. De sneeuwprinses. Pardoes en Parijn hebben mij gevraagd om de hele Winter Efteling van sneeuw te voorzien. En dat heb ik gedaan. Jelka en ik hebben elkaar nog niet zo lang geleden ontmoet. We dachten dat we elkaars vijanden waren, omdat we uit twee heel verschillende werelden komen. Maar dat bleek niet waar te zijn. De vuurkoningin, mijn moeder, zei altijd: pas op voor de winterkoning en zijn dochter. En de winterkoning, mijn vader, zei altijd: laat je niet horen en laat je niet zien voor de vuurkoningin en haar zoon. Ze dogen ons vuur. Hun vuur laat al onze sneeuw smelten. Ze zijn gevaarlijk. Blijf stil liggen en verschuil je. Ik luister, hè? En ik gehoorzaam je. Maar toen ik jou ontmoette... Toen wist ik het meteen. Wij horen bij elkaar. Verschillende werelden kunnen juist heel liefdevol samengaan. Ik weet waar ik het liefst vind.
wij horen daar. Samen maak je dromen waar. Kijk eens om je heen. Dit is ons sprookje waar. En daar kunnen we al jullie hulp heel goed bij gebruiken. Dat klopt, want tijdens dat winterfeest vieren wij de warmte van de Winter Efteling. En hebben we zoveel mogelijk mensen bij nodig, jong en oud. Inderdaad. Dus we hopen jullie daar allemaal te zien. Het is hier heel veel bij. Inderdaad, en jullie zijn natuurlijk van harte welkom om ons nog even een dag te zeggen bij de Oude Slee. En een hele fijne dag voor de Winter Efteling allemaal. Dag allemaal. Dag. Ik weet dat het gek is, een Eskimo die niet houdt van zingen over sneeuw en ijs. Ga ik nu gewoon een keer andere liedjes zingen? Warme liedjes. Ja. Het lijkt me gewoon leuk om een keer warme liedjes te zingen in plaats van al die liedjes over downstates. Maar we zijn er toch Eskimo's en hou je het gewoon van sneeuw en ijs? Ja, we houden nou helemaal van sneeuw en ijs. Maar kunnen we niet gewoon koude liedjes doen? Sing us. You say yes, I say no. You say stop, and I say go. Bye.
niks. Helemaal niks. Daar is een ander liedje. Ja. Maar jullie niks. Oké. Ja, dat moet je één ding doen. Steek je handen. Ik ben al door. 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 Ik ben al door
Dat is de elfde groet. Zo kan je elke elfde begroeten. Ik moet wel even iets zeggen. Ik heb het wel heel erg warm gekregen van huis. Ik snap wel dat je daar een beetje werkschuw van wordt. Ja, maar dat is ook wel gek. Want normaal zien we natuurlijk in het ijs en in de sneeuw. En nu in de zon. Ja, misschien moeten we even ontspannen. Dat is een goed idee. Een soort siesta. Oh, ik ga dus ook gewoon hier liggen, oké? Okay? Stampen, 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 stampen in het dorp. Je laars worden witte en je voeten worden
koelst. Alle koelst. Ijs, ijs, baby. Net op tijd. Stampen, stampen, stampen. Drie keer moet je stampen. Ik ben toch blij dat we weer koude liedjes zingen. Ik wilde het niet zeggen, maar ik ben het helemaal met je eens. We blijven toch Eskimo's. Ja, en gelukkig is het hier in het echt ook best wel koud. Ja, daar kunnen de liedjes niet zo aan veranderen. Ja, wat is het toch fijn, hè, in een liedje Efteling. Nou, laten we daar eens even over zingen. Over hoe gelukkig we hier zijn. Ja. En dat is mijn lievelings. Dat is zeker ook jouw lievelings. Ja. Het is hier ook zo bijzonder. Ja. Ja, het voelt echt een beetje als een eigen plek. Een eigen huis. Ja, en zijn hier ook altijd mensen in de buurt om van te houden? Ja, kijk maar. Kijk maar. Heel veel. Zing je hier mee? Een eigen huis, een plek onder de zon. Zullen we deze dan met z'n drieën zingen? Wat een goed idee. Jij en ik, een leven.
willen. Dan mag dat niet nu. Volgens mij wil hij heen gaan. Sprookjesbos meestal lang en gelukkig. Maar er was eens een dag dat dat anders was. Ik ben helemaal niet gelukkig. Iedereen loopt gezellig samen door de Efteling langs mijn snoephuisje. Maar ik ook nooit iemand bij me op bezoek. Zielig, hè? Knibbel, knabbel, knuisje. Wie knabbelt er aan mijn huisje? Knibbel, meisje. Is het soms een meisje? Knibbel, knabbel, knabbeltje. Is het soms een jongetje? Knibbel, knabbel, knuisje. Wie knabbelt er aan mijn huisje? Wie van de jongetjes lust er een dropje? Vingers. En wie van de meisjes lust er een stukje taart? Vingers! En wie van de kindjes durft er gezellig bij mij op visite te komen? In mijn hokje vol tralies, vingers! Kinderen, luister niet naar Heks, want dan sluit ze je op en dan ben ze je weg. Weet je dat? Goed zo. Daar heb je die deugdzame dol op kinderen zijn de draak weer. Blah. Dol op kinderen? Ja. Wat is daar mis mee? Niks. Ik ben ook echt enorm dol op kinderen. Ja, dat is anders. Oh. Ik bescherm ze. Ja, dat heb ik in de gaten. Jij wordt al licht ontvlambaar als ik in de buurt kom van Roodkapje. Oh, Roodkapje. Kom niet aan Roodkapje. Oh, kon ik jou maar ver bij haar vandaan toveren. Zodat ik Roodkapje kon vangen om venten. Ja, maar dat is het! De ver vandaan toverspreuk! Oh. Roodkapje blijft nu voortaan altijd ver bij draak vandaan. Bah! Oh, briljant! Door deze toverspreuk kunnen jij en Roodkapje vanaf nu af aan nooit meer bij elkaar in de buurt komen. Jullie worden door toverkracht uit elkaar geduwd. Dus u bedoelt te zeggen... Dat ik Roodkapje ga vangen nu jij haar niet meer kan beschermen. Oh, dan ga ik haar lekker vet mesten. Wordt er toch nog een heerlijke winter, Efteling. Voor mij! Oh, Roodkapje, waar ben je? Nee. Oh, zou dat nou betekenen dat Roodkapje en ik nooit meer samen kunnen zijn? Misschien. Maar ja, ik denk ook dat er een oplossing is. Laten we Roodkapje even roepen. Ja, dan komen we er vanzelf achter. Ik tel dat tot drie en dan roepen we met z'n allen Roodkapje. 1, 2, 3. Roodkapje! Ja, wacht maar even. Ik zei wel met z'n allen natuurlijk, hè. Ja, nog niet alle grote mensen deden mee. Kijk allemaal eventjes naar je papa's en je mama's en je opa's en je oma's, ja. Dan kijk ik wel even bij deze meneer of die wel meedoet. Ja. Bent u er klaar voor? U weet wat we moeten doen? Goed, daar gaan we dan. 1, 2, 3. Roodkapje! Ja, hey, hallo! Oh, wat is het hier gezellig, zeg. Hey, draak! Zeg, Roodkapje. Oh, jullie weten allemaal wie ik ben. Jullie weten allemaal mijn naam, ja. Wat goed. Zeg, Roodkapje. Oh ja, we gaan zingen met z'n allen. Zingen jullie mee? Dit kennen jullie vast wel. Komt-ie. Zeg, Roodkapje, waar ga je heen? Zo, ah. Nee. Zo, ah. Nee. Zeg, Roodkapje, waar ga je heen? Zo, ah. Nee. Harder. Zeg, Roodkapje. Ik ga naar grootmoeder koekjes brengen. In het. Bos. In het. Bos. Ga naar grootmoeder koekjes brengen. In het. Bos. Ja. Ik ben niet bang voor de boze wolf. Ben niet bang. Ben niet bang. Ben niet bang voor de boze wolf. Ben niet bang. Applaus voor jezelf. Oh, wat supergoed. Maar ik ga wat vertellen. Ik ben namelijk voor niemand meer bang. Want draak
is er altijd om mij te beschermen. Ja, toch, Draak? Ja, klopt. Zeg, Roodkapje, we moeten even een testje doen. Een testje? Ja. Gaan we taarten proeven bij oma? Lekker. Nee. Oh. Nee, Roodkapje. Wat is... Heks, die heeft getoverd. Getoverd? Ja, ze heeft getoverd dat jij en ik niet meer bij elkaar in de buurt kunnen komen. Hè? Ja. Hoe kan dat nou weer? We zijn toch zulke goede vrienden? We zijn vrienden van altijd. Ja, dat klopt, Roodkapje. Ja. Maar Heks wil dat jij en ik uit elkaar gaan. Hè? Ja, dan kan ze je vangen en je vetmesten. Me vetmesten? Ja, ik weet het. Wacht, ik kom wel even naar je toe. En dat zou je ook niet staan, denk ik, hoor. Nee, dat denk ik ook niet. Dan past mijn jurkje niet meer. Ja. Nou, hé, wat gebeurt er? Draak! Hé? Wat was dat? Ik weet het niet. Hè? Het lijkt wel alsof ik niet verder kan. Zeg. Moet ik dan anders naar jou toe komen? Misschien dat dat wel gaat. Ja, goed idee. Het is te proberen waard, toch? Oh! Ja. Wow! Oh nee, het lukt me ook niet. Oh, wat nu? Wacht! Ja, we gaan het tegelijk proberen, inderdaad. Tegelijk. We lopen tegelijkertijd naar elkaar toe, maar dan gaan we wel tellen. We tellen tot drie. Tellen jullie mee? Ja? 1, 2, 3. Oh nee, het lukt niet. Roodkapje, Heks heeft dus echt getoverd. Nee, dat betekent dat ik je niet meer kan beschermen. Oh nee, Draak, maar jij bent toch stoer en sterk. Ja, dat klopt, Roodkapje, maar tegen zoveel toverkracht kan ik niet op. Oh nee. Het spijt me, Roodkapje, ik kan je niet meer beschermen. Nee, Draak. Maar wel, Roodkapje. Draak, alsjeblieft, ga niet weg. Draak, alsjeblieft, wacht hier. Roodkapje, waar ben je? Ik heb zo'n zin in rode koolkapjes stampot. Oh nee, Heks is naar me op zoek. Volgens mij heb jij een idee. Ja, de fakir. Denk je dat de fakir alles op zal lossen? Nou, hoe gaan we de fakir roepen dan? 3 keer stampen, ja, stamp maar mee. Ja, heel goed. En wie weet, kom vaak hier wel. Je weet het maar nooit. Stampen, stampen, stampen. 3 keer moet je stampen. Stampen, stampen, stampen. De party komt meteen. Die heeft vaker oplossing. En helpt bij alle rampen. Stampen, stampen, stampen. Dat scheelt weer een probleem. Stampen, stampen, stampen. Dat scheelt weer een probleem. Oh, nou, daar heb je. Rampen, hoef je slechts 3 keer te stampen. Oh, hallo, Fakir. Ja, Roodkapje. Is er echt een ramp? Of is het een grapje? Nee, Fakir, er is echt een ramp aan de hand. Oh. Het is echt het meest afschuwelijkste, verschrikkelijkste, afgrijzelijkste, vreselijkste, ergste wat mij ooit ten deel is gevallen, Fakir. Ja, het is namelijk zo. Heks heeft getoverd. Heks heeft getoverd dat Draak en ik nooit meer bij elkaar in de buurt kunnen komen. Ja, en als we naar elkaar toe willen, want Draak beschermt mij altijd, dan komt er een soort dikke, onzichtbare muur omhoog. Maar Fakir, hoe kunnen we deze betovering van Heks verbreken? Zorg dat de krachten van de winter-Efteling samenkomen. Ja? Dan kunnen jij en Draak weer lekker wegdromen. Ja. Zorg! Oh? Dat er sneeuw valt op de struiken en dat Draak dan zijn warme kracht zal gebruiken. Sneeuw? Ja. Moet er sneeuw komen? Maar dan moeten we met z'n allen de sneeuwdans doen, die ken ik wel. En is je hand een sneeuwvlokje dat naar beneden dwarrelt. Kijk zo, kunnen jullie dat ook allemaal? Doe je hand omhoog. En dwarrel. Ja, supergoed. Maar Fakir, wat zei ik nou nog meer? De kracht van Draak. Sterk! Hij is heel sterk. Draak is super sterk. Nee. Niet. Vuur?
Zeggen jullie nou allemaal vuur? Nou, wat weet jij dat goed, zeg? Klopt dat vaak hier? Dus, als ik het goed heb begrepen... We moeten met z'n allen de sneeuwdans doen, zodat het gaat sneeuwen. En als draak dan vuur spuwt terwijl het sneeuwt, dan wordt de betovering verbroken. Oh. Ja. Oh, gelukkig. Nou, maar dan heb ik wel jullie hulp heel hard nodig, hè? Want iedereen moet meedoen, want anders gaat het niet sneeuwen. En dan kunnen draak en ik nooit meer bij elkaar zijn. Doen jullie mee? Kijk omhoog en verlangt met ons naar sneeuw. Denk aan witte vlokken, vallend uit de lucht. En naar grote witte vlokken, zodat het sneeuwt in de winter Efteling. Meteen omkijken allemaal, maar... Kinderen. Er zat daar nog iemand die niet meedeed in de zaal. Moet je nog een keer doen? Oh, we moeten wel allemaal meedoen, oh lieve mensen. Want anders gaat het niet sneeuwen. Ah, het wordt straks vast gezellig hier. Ja. Dus zeg nu allemaal, dag Fakir. Dag Fakir. Oh, jullie weten nu allemaal hoe de sneeuwdans gaat, hè? Ook daarboven? Hebben we het allemaal begrepen? U ook, meneer? Ja, want anders komt het niet goed en dan kunnen draken en ik nooit meer bij elkaar zijn. Dat wilt u niet, ik moet van weten. Nee, nou, we gaan draken bijroepen. Ik tel tot drie en dan roepen jullie allemaal heel hard draak. 1, 2, 3. Oh, je moet het opgeven, roepkapje. Nee. We zullen nooit meer samen zijn. Draak! Ze kennen de sneeuwdans, er is hoop! Ja, als we met z'n allen de sneeuwdans doen, dan gaat het sneeuwen. En als jij dan vuur spuurt terwijl het sneeuwt, dan wordt de betovering verbroken. Dus als het sneeuwt en ik spuw vuur, dan kunnen wij weer samen zijn? Ja, precies! Nou, kom maar op met die sneeuwdans dan. Kijk omhoog, en verlang met ons naar sneeuw. En dwarrel! Denk aan witte vlokken. Vallend uit de lucht, en grote witte blokken, zodat het sneeuwt in de winter Efteling. Sneeuw, laat de sneeuw maar komen. Sneeuw, in de winter Efteling. En zwaaien, sneeuw is als een sprookje. De dennenboom even aanzetten. Nee. Wacht. Niet de dennenboom, draak. Nee, je moet het vreugdevuurtje aansteken. Oh, dus daarom stond hij daar. Daarom stond hij daar. Ja, oké, let goed op. We tellen met z'n allen van 7 naar 0. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Gelukt zijn, draak? Laten we het proberen. Wow. Oh, draak, het is gelukt! Ja! Oh, nu kan ik gelukkig voor altijd bij jou zijn. Ja, en nu kan ik jou weer beschermen. Oh, gelukkig maar.
En dankzij jullie allemaal, wat hebben jullie het goed gedaan. Oh, dat moeten we vieren, toch, Draak? Ja, zeker. Komen jullie naar beneden, dan gaan we het foto's van jullie zingen en dat. Allebei. Doe je arm in de lucht. En was eens een sprookjesboom. Alles weer gezellig in het Sprookjesbos. Dat doet men. De tweede test van de King of Rock. Wie weet wie de King of Rock was? Een idee, iemand? Elvis Presley, heel goed mevrouw. Komt. Well, it's a one for the money, a two for the show, three to get ready, now go get go, now don't you, you step on my blues when you don't, step on my blues, you do anything, but they all my blues, let you, let you, you ain't on the bottom, down, right. Ja!
Ik zat uitkijk om me heen, even voel ik vrij alleen. Ah, doe maar goed. Ja, doe nog een keer. Alles doen we met die vrouw hier. Oh, kun je even weten hoe we het zeggen? Ja, kom op. Ja, doe nog een keer. Ik zat uitkijk om me heen, even voel ik vrij alleen. Want ik zie haar nog niet staan. Maar! Nou, schijnt haar lachen, dus ik voel mijn gevoel en alles lang naar mijn haar. Zeg ik hem op haar, zij komt te moe. En als ze erop zit, dan kun je rijden. Omdat de trein alleen maar verder moet. Kring, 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 kring. Dank u wel, dames en heren. Wij waren de heren van Zang en Gelukkig. En wij willen u nog een hele fijne dag eens in de als hij daar is, dan mag je hem kapot klappen. Zo. En
zo dwalen kleine vlokjes prachtig op de grond. Kijk. Prinses Hilka, zou je het nog één keer voor kunnen doen? Ik ben er niet zo goed in. Ja, natuurlijk. We doen het gewoon samen nog een keer. Dus ga zo hoog mogelijk op je tenen om dan een wolken aan te raken. Fik ze maar aan. Zo valt de sneeuw weer prachtig op de grond. Van die losse sneeuw maak je weer een grote sneeuwbal. Maak hem maar groot en til hem boven je hoofd. En klap hem maar kapot. Zo. Zo droog het weer. Prachtig, mooi wit op de grond. Ik heb denk ik nog te veel vuur in me. Maar dat geeft toch helemaal niets? Ik moet ook nog oefenen. Maar ik weet zeker dat als jij en ik met al deze witte lakaien het samen doen, dat het hier dan straks prachtig mooi wit zal worden. Nou, oké, laten we het dan nog één keer proberen met z'n allen. Oké. Dus je rijdt naar de wolken, helemaal tot boven en dan tik je de wolken aan. En dan valt het sneeuw zo langzaam naar beneden tot helemaal op de grond. En dan maakt hij een hele grote sneeuwbal. En die sta je boven je hoofd. Kom op! En dan dwarrelen alle sneeuwvlokjes zo langzaam. Kijk, dat is zo leuk. Dat is een prachtig mooi wit. Applausje voor jezelf. Wat goed gedaan allemaal. Ja, en jij ook, Prinskinder. Ik zie je dan wel. Dankjewel, prinses Jelke. Wat vind ik het toch fijn om meer van jouw wereld te weten te komen. En zullen we met z'n allen lekker door de sneeuw heen stappen? Ja, maar maak een voetspoor. Stap maar door de sneeuw heen. En kijk eens, jullie laten allemaal sporen achter. Ja, nu kunnen we elkaar voetstappen volgen. En wie is er goed in schaatsen, net als ik? En prinses Jelka? Ik kan namelijk door de sneeuw schaatsen. Schaats maar mee. Prins Hendrik, wat ben je aan het doen? Wat is er aan de hand? Prinses Jelka, een warm winterfeest heeft niet alleen sneeuw, maar ook vuur nodig. Dus ik ben op zoek naar stoere winterlakaien die samen met ons vuur zouden willen maken. Nou, die zie ik hier wel hoor. Die zijn hier en hier daar. Aan de kant zijn ook nog een heleboel. Stoere vuurlakaien, wie van jullie kan naar dit? Omhoog. Oh, jullie allemaal. En kunnen jullie het ook opzij? Vuur, misschien smelt ik dan niet. Nee, prinses Jelka, dat beloof ik je. Oké, let goed op allemaal. Je begint zo. Je schiet het vuur omhoog. Schiet het vuur omhoog. En schiet het vuur opzij. Opzij. En nog een keer omhoog. Ja, goed hoor. En nog een keer opzij. En dan is het belangrijk dat je de warmte verplaatst. Dus verplaats de warmte door de gehele winter Efteling en verder naar buiten. En dan maak je van jezelf een heel klein vuurballetje. Zo klein als je kan. En dan spat je uit elkaar. Wauw, het is hier heerlijk warm geworden. Inderdaad. Oh, laten we die warmte goed vasthouden. Ja, wat een goed idee. Laten we weer een hele grote kring met z'n allen maken. Pak elkaars handen, maar we stevig vast. Ja, pak elkaars handen maar vast. Maar we houden de warmte. Kom mee. En dan stappen we allemaal een paar stappen naar achteren. En een hele grote kring te maken. En hou de warmte vast, hè. Hou de warmte vast. Nog een paar stappen. Kijk eens aan. Goed gedaan allemaal, hoor. En ga rustig zitten. Inderdaad. Laten we rustig gaan zitten, maar behoud de warmte. Prins Kendrick, ik ben elke keer nog steeds zo verbaasd. Mijn vader, de winterkoning, zei altijd dat jouw wereld de wereld van vuur de vijand was. Ik moest er verder uit de buurt blijven, want anders zou het smelten. Maar kijk, het is enkel en alleen mijn hart dat voor jou schrijft. Mijn moeder, de vuurkoningin, zei precies hetzelfde. Jullie sneeuw zal ons vuur moeten doven, maar mijn hart staat in vuur en vlam. Zo zie je dat twee verschillende werelden heel goed samen kunnen gaan. Ik weet waar ik het liefst wil zijn. Een wonderwereld, groot en klein. Waar fantasie geen einde kent. Je genieten kunt van elk moment. Jij en ik, wij horen daar. Samen maak je dromen waar. Kijk eens om je heen. Dit is ons sprookje wat
We zijn zeker niet alleen, want kijk eens hoeveel mooie winterlijkheid hier om ons heen. Inderdaad, Rustig Jelka. Dan is dit een goed moment om met z'n allen te vuurdansen. Dus papa's en mama's, kom er gezellig bij. Blijf in een mooie ronde cirkel. Dat we kunnen we gebruiken. Waar zullen we mee beginnen? Ik denk dat we het beste eerst de hand op kunnen wachten. Goed idee. Dus strijk maar goed in de hand allemaal. Papa's en mama's, doen jullie ook nog even gezellig bij. En mijn voeten zijn ook een beetje koud geworden. Mij ook. Dus die stampen lekker warm. Stamp maar mee. Stamp zo hard als je kan, zodat ze de warmte door de gehele winter heeft gelinkt kunnen voelen. En dan beginnen we te klappen. En mijn schouders zijn een beetje koud geworden, maar mijn armen zijn vrij ze lekker warm. Blijf maar mee. En mijn benen, schud ze maar uit lekker warm. Schud de kou van je benen af en van je hele lichaam. Schud de kou van je af. Ik vind het wel lekker warm te krijgen, dus is jammer. Thank you.
fijn dat jullie met ons het winterfeest wilden vieren hier in het prachtige ijspaleis. Zonder jullie was het niet compleet geweest. Jullie mogen nog even lekker doordansen. En voor degenen die met ons op de foto willen of een dag willen komen zeggen, dat kan hier bij de prachtige troon. Tot straks allemaal en nog een hele fijne dag in de winterfeest. Dag!
Ja, dat maakt het zelf.